Een kapke op een letter maakt de klank wat langer en nasaal. A-kapke en O-kapke klinken dan als O. Dat jest in hoorn, stal en koord. En ek in droof en bolen. E-kapke klinkt als E, liek als in steed. Der en rest. Er zijn 3 woorden die wol zo klinken, maar geen kapke op de E hebben. Dat binnen been, vezen en gas. A-kapke en O-kapke klinken dus hetzelfde. Maar hoe wist nou wat skreeuwen worden mat? Voor een N, LD of LT schreeuwst A-kapke. Ik ha zo'n koude, zoute dropkes. In oren gevallen O-kapke. Bij tietwoorden op GJE, zoals korgje, en in de doetiet van sterke tietwoorden. Ik roop. Ik skaap. Voor de L kunnen beide voorkomen. Zocht naar het Nederlands. Stal wordt stal, maar rollen wordt rolje. Bij het langer meidje van worden valt het kapke vaak voort. Han, han. Bed, bedje. Ballen, baltje. Klik hier voor meer taalschetsen.